zien. Wat heeft het gekost om dit tot stand te brengen? Motorisch gezien is het project nu helemaal klaar op één ding na. En dat is de testrit. De proefrit, dat is waar we de vorige video mee eindigden. En hey, ik heb wel wat gereden in de tussentijd, maar eigenlijk helemaal niet zoveel. Tot vandaag, want we zijn onderweg naar een locatie die ik nu nog niet ga verklappen. Maar we gaan een proefrit maken en wel eentje van misschien wel 800 kilometer. Om aan te tonen wat een fijne reismobiel dit eigenlijk is. Om hem te gebruiken waar ik hem voor gemaakt heb. Te rijden, als daily te gebruiken en er plezier mee te hebben. Vooral dat laatste ook. Veel plezier. En terwijl we dat aan het doen zijn, kan ik in ieder geval verklappen dat we een landsgrens oversteken. Want het ware potentieel van deze auto, daarvoor moet je niet in Nederland zijn, maar bij onze oosterburen. We hebben er inmiddels ongeveer 300 kilometer op zitten en we zijn in de buurt van onze eindbestemming. Maar eerst zijn we daar nog even aan het genieten van een fantastische, heuvelachtige, beboste omgeving met een heleboel hele mooie weggetjes en nog veel betere bochten. En dat is eigenlijk waar ik die auto voor gemaakt heb, voor rijplezier. BMW heeft dat ten dele al gedaan, maar ik kocht een auto die in de basis al goed was en die ik zelf graag nog beter wilde maken. En op zo'n roadtrip als deze, daar komt dat allemaal tot zijn recht. Langdurig hard rijden op de snelweg, op de plekken waar dat mag en kan uiteraard. Maar ook gewoon lekker cruisen op dit soort binnendoorweggetjes en in dorpjes. En tussen die dorpjes in op prachtige, ja, wat we in Nederland N-wegen zouden noemen, het maximale potentieel in de bochten van het remmen, het accelereren halen, waar die motortune en de versnellingsbaktune van XHP helemaal tot hun recht komen met wat meer uitlaatgeluid dan het origineel. Een lekkere roffel die BMW zelf al in de uitlaat, in het motormanagement geprogrammeerd heeft. Die precies op de juiste momenten geeft hij af en toe een lekkere dreunen uit die uitlaat. Die auto die beloont het zo ontzettend om hem, ja, bij zijn lurven te pakken, zeg maar, en er gewoon mee te gaan trappen. Eigenlijk, want dat is wat het soms is wat ik doe. En tegelijkertijd is het een fantastische auto om op de snelweg bijna 300 kilometer lang gewoon meters te maken. En dan uit te stappen. De tank was nog niet leeg, maar er zat nog een kwart in. Hij loopt dan, weet ik veel, 1 op 8 of zo. Het is vrij hard rij. Slokje water drinken, even naar het toilet instappen en door. Ik zou denk ik zo nog misschien wel 1000 kilometer kunnen. We zijn nu rondjes aan het rijden om ons einddoel heen. En daar ga ik nog even van genieten.
Zo, 350 kilometer verder. En we zijn aangekomen op de plek waarvan een hele hoop mensen hoopten dat we erheen zouden gaan. Namelijk bij de Nürburgring. En ik heb meteen een verrassing voor jullie allemaal. We gaan de ring niet op. Want daar heb ik hem namelijk niet voor gebouwd. Hij zou misschien best een paar bochten heel goed zijn best doen. Maar deze auto heeft veel te veel vermogen voor de remmen die hij aan boord heeft. Zelfs na de upgrade. Bovendien, een auto die je klaarmaakt voor het circuit, die rijdt helemaal niet lekker op de openbare weg. En dit moest een bruikbare daily worden waar je ook mee kunt spelen. En een roadtrip zoals we die vandaag gemaakt hebben en morgen met een omweg terug is daar het bewijs van. Uitgerust, uitstappen op de plaats van bestemming terwijl je onderweg een heleboel plezier hebt gemaakt. Maar we zijn natuurlijk niet voor niks in Duitsland. Het land met plekken zonder snelheidslimiet. We hebben al een aantal metingen gedaan van 100 tot 200 en de snelste was in 8,75 seconden of zo. We hebben de 265 aangetikt op de GPS, maar dan is de koek nog niet op. En wat ik echt wil weten en hoop uit te vinden, is of deze auto genoeg capaciteit heeft om 1, 300 km per uur te rijden, maar 2, om mezelf veilig genoeg te laten voelen om dat te doen. Want als ik maar 1 milliseconde denk dat het niet goed komt, dan ga ik het niet doen. Dan wordt het een abort mission. Maar ik hoop heel erg dat het wel lukt om die 300 km per uur te halen. En als dat gelukt is, dan gaan we naar huis. En dan komt een ander heel belangrijk deel van deze aflevering, namelijk wat heeft het gekost? Goedemorgen, het is 8 uur. Geslapen, getoucht, we gaan ontbijten. En dan springen we in de auto en verlaten we het gebied van de Nürburgring. Dan gaan we noordwaarts rijden naar een plek waar we hopelijk de topsnelheid kunnen kraken. Maar niet getreurd, want dit specifieke gebied gaan we dit jaar zeker weer bezoeken. Namelijk met het volgende project. Want die auto is al aangeschaft. Dus vind je dat interessant? Vergeet dan niet om je te abonneren op ons kanaal. €2,08 voor een liter octaan 102 brandstof. Nou, daar hoef je in Nederland niet om te komen. We gaan er even vol gooien. We hebben nog een kwart tank over. Onze eindbestemming is het noorden van de snelweg genaamd de 31 in Duitsland. Het plaatsje heet Wiener. En vanaf daar kunnen we ook weer terug naar het zuiden. En ik hoop dat hoe noordelijker we komen, hoe rustiger het wordt. Want tot nu toe hebben we de 270 aangetikt of zo. Maar het valt nog niet mee om echt snelheid te maken. En dat is niet gek, want je rijdt als je 250 rijdt grofweg 75 meter per seconde. Van 250 naar 300 duurt misschien nog wel 40 seconden. En dan ga je nog meer afstand afleggen. Dus je hebt misschien wel 4 of 5 kilometer nodig om die 300 te halen. En ik ga niet hele rijen auto's inhalen terwijl ik bijna 300 rijd en zij misschien maar 100. Dus dit kan nog wel eens een uitdaging worden.
4.8. Wow. Dude. Need a break. Yeah. Wow. Okay. Well, I think we've made our point. Yeah. Nice. Eens even kijken hoeveel liter benzine er doorheen kan gaan als je 167,5 kilometer lang probeert zo hard mogelijk te rijden. En met zo hard mogelijk bedoel ik proberen om 300 kilometer per uur te halen. En dat is gelukt. 304,7. We zijn in totaal drie keer boven de 300 kilometer per uur geweest. Daarmee is denk ik wel bewezen dat hij het kan. We hebben geprobeerd om het net als bij een echt snelheidsrecord ook de andere kant op te halen. Maar dat ging gewoon niet door het verkeer. Dus toen stoekten we ergens op 290 en moest ik weer remmen. En ja, ik vond het best wel spannend om dit te doen. Het is hartstikke gevaarlijk. Het is nu gelukt. Ik ga ook niet vaker dan nodig dat risico nemen. Dus we gooien hem vol met benzine. We gaan lekker terug naar Soesterberg. En ja, voor de poging, zeg maar, het breken van het record, was dit het gewoon. Ik ben wel heel benieuwd hoeveel benzine je in zo weinig tijd kan verstoken. 32 liter. Nou, dat is 1 op 5 ongeveer. Nou, nu dus terug naar Soesterberg. En dan komt nog dat andere stukje van deze video, namelijk de wat heeft het gekost om dit allemaal mogelijk te maken. We zijn inmiddels weer terug op onze thuisbasis in Soesterberg. En er zijn een paar dagen verstreken sinds de roadtrip. Ik heb tijd gehad om alles op me in te laten werken en te kijken of de auto het daadwerkelijk aankon. Want dat weet je pas als je er daarna ook nog een tijdje probleemloos mee rijdt. En dat is gelukkig het geval. Maar nu, wat heeft het gekost om dit tot stand te brengen? Want de standaardauto is begrensd op 250 km per uur. En als je die begrenzer eraf haalt, hebben we gezien in een van de eerste afleveringen, loopt die 276. Toen had hij 350 pk. Nu heeft hij ruim 450 pk. En dat was voldoende om de 300 km per uur te halen. Maar dat had ik niet gedurfd zonder onder andere een upgrade van het onderstel. De KW's. En die KW-schroefset, die kost €2582,30. En ter info, dit zijn de aanbevolen of advies verkoopprijzen van de producten, inclusief BTW, maar zonder montage. En afhankelijk van de leeftijd en de kilometerstand van een auto adviseren we bijvoorbeeld om toplagers, onderlagen van veren en soms ook spoorstangen te vervangen om een auto te kunnen uitlijnen. Zonder spoorstangen kostte het montagemateriaal wat we gebruikt hebben bij het monteren van de schroefset nog eens €517 en wat centen, waarmee het totaal onderdelen schroefset en aanverwant op net geen €3100 komt. Tegelijkertijd hebben we het BMW Performance Spare differentieel gemonteerd. En dat is echt een must-have als je zo'n auto gaat tunen. Als je dat niet hebt, is die constant bij bocht uitaccelereren aan het spinnen op het binnenste wiel. Daar grijpt hij dan elektronisch op in. Dat is hartstikke irritant. Je kan er niet mee driften. En je krijgt het vermogen ongetuned, maar zeker getuned, niet aan de grond. Dat ding kost €2850 en daar gaat nog voor €46,50 olie in. Toen monteerden we ook de Zairo bodykit, waarvan alleen de frontlip er nu niet meer op zit. Maar die kit kost €686. Kort daarna hebben we de Wagner downpipe met sportkatalysator gemonteerd. Een middensectie van de uitlaat van een versie zonder roetfilter. En de sierstukken van een Mini Cooper John Cooper Works. Want die passen na enige aanpassingen. Ik heb veel meer uitlaatconfiguraties geprobeerd. Maar noem alleen de prijs van hetgeen er nu op zit. En dat is
1108 euro voor de downpipe, 756 voor de middensectie, 62 euro aan montagemateriaal en 186 euro voor de sierstukken. Waarmee de onderdelen voor de uitlaat op 2112 euro en 30 cent komen. De Eventuri, die fantastische carbonnen inlaat, die kost 1557 euro en 59 cent. Dan de banden. De oplettende kijker heeft het misschien al gezien. Hij staat weer op de Goodyears die eigenlijk net de verkeerde maat hadden en waarmee die wat aanliep. Dat was een test. Ik heb eerst de Michelin Pilot Supersports getest, toen de Goodyears, toen de Pilot Sport 5's en nu weer de Goodyears om te kijken hoe zich dat verhoudt tot de Pilot Sport 5's. Eén set van 4 banden in de ongeveer originele maat voor deze auto kost grofweg 750 euro in de BTW. Ook weer zonder montage. En ja, dat is op internet allemaal goedkoper te krijgen. Maar daar vergelijk ik het nu niet mee. Dit is wat ik verwacht dat je bij een normale garage voor die banden betaalt. In ieder geval bij mij. Dit is ook een klapper. De Alcantara en Carbon interieurdelen. Dat bestond uit een set die BMW levert. Maar dan heb je niet de omlijsting van de versnellingspook zelf. En de middenarmsteun erbij. Daar kan je nog iets loskopen voor de pedalen. Dit is echt schokkend. Daar komt hij. 1521 euro. Niet te lang over nadenken. De Carbon veerpootbrug aan de voorzijde, 446 euro. XHP flash voor de versnellingsbak, 549 euro. Is online ook goedkoper te krijgen als je hem los koopt. Ik meen iets van 430 euro voor de 8 traps. Maar dan moet je dan nog een dongel bij kopen om te programmeren. En dat is dus niemand die dat dan voor je doet. Als ik dat voor je moet doen, dan kost het 549. Aanpassingen van het stuurwiel. Mijn M2 stuur, inclusief de knoppen en de carbon kap in het midden. Ja, ik heb dat stuur gebruikt best voordelig gekocht. Dus bij mij, dat heeft mij in totaal aan materiaal 642 euro gekost. De Powerflex bussen die achter in het subframe zitten, 154 euro. De EBC Yellow Stuff remblokken voor en achter samen met de Goodrich remslangenset, 814 euro. De M3/M4 draagarmen set was 850 euro. En daar kwam nog een maatwerk pasbussen set en wat bouten en moeren bij. Dat was 165 euro en een setje spoorstangen 326. Dus bij elkaar kost de aanpassing van de wielgeometrie van de vooras, inclusief de nieuwe spoorstangen, 1340 euro. Dan hebben we achter ook een strutbrace gemonteerd. Dat is een origineel BMW onderdeel. Die kostte 225 euro, inclusief steuntjes en boutjes. De Wagner Tuning Intercooler kost 1271 euro. Of eigenlijk is dat de intercooler cooler die ervoor zorgt dat mijn auto langdurig hoge prestaties kan leveren zonder te heet te worden. Dat is het behoud van mijn motor. Hij kan die 450 pk dus langdurig probleemloos leveren. Dat komt onder andere door die koeler. De hoge druk brandstofpomp, die is op verschillende plekken te koop, maar niet altijd. Dus soms moet je hem gewoon bij BMW bestellen en dan kost die 988 euro. De transmissieservice van de versnellingsbak, dus kattenpan, olie, kattenpan met oliefilter, nieuwe olie, etc. Dat is een pakket. Als je dat laat doen, kost dat 775 euro. En het materiaal alleen is grofweg 500. Materiaal voor de onderhoudsbeurt. Ik wilde hem gewoon fris hebben. Dus dat was 265 euro. De Stage 2 plus maatwerk rollenbank tuning. Die kost 1150 euro. Dan heb ik nog een kaartupdate van de navigatie gedaan. Die was 85 euro. En rondom nieuwe wisselbladen, dat was 91 euro. Voor originele BMW-exemplaren. En dan de auto zelf. Die kostte 40.000 euro. Al die losse onderdelen die ik net benoemd heb,
Daar zit niet bij demontage, afstellen, uitlijnen en verbruiksmiddelen. Zoals remmenreinigers, smeermiddelen, maar ook een aantal vloeistoffen niet. Ja, bits en pieces. Desondanks telt dat op tot €21.411,70. Vermeerderd met de waarde van de auto, dus €61.411,70. En dan hoor ik mensen denken, ja, dan had hij ook een M2 kunnen kopen. Dat klopt. Maar een M2 heeft een N55 motor en dat vind ik een downgrade ten opzichte van een B58. Dus ik had dan op zijn minst een M2 Competition moeten kopen met een S of een echte BMW M motor daarin. Daarnaast is die standaard niet uitgerust met KW, met het carbonpakket, met al die andere dingen die ik eraan gedaan heb. En als ik dat met een M2 wel zou gaan doen, zijn heel veel van die delen ook nog eens duurder. Dus dan stop ik er misschien wel €25.000 in. Maar dan had ik ook een M3 kunnen kopen. Nou ja, je snapt wel waar dit verhaal heen gaat. Customizen, upgraden, het naar jouw zin, jouw eigen auto aanpakken en daar wat anders of beters van maken. Dat kost gewoon heel veel geld. Maar is ook heel erg leuk. En stelt hem in staat om uitzonderlijke prestaties te leveren. Waarvan jullie er vandaag eentje hebben gezien. En dat is misschien wel een van de spannendste en gevaarlijkste dingen die ik in de afgelopen jaren heb gedaan. En eerlijk gezegd, vrijwillig ga ik dat ook niet zomaar nog een keer proberen. En is er dan helemaal niks misgegaan? Jawel. Zeker wel. Als je zo hard probeert te rijden, dan moet je ook af en toe heel hard remmen. Maar als je hard rijdt, is er heel veel koeling van de remmen. Want remschijven koelen namelijk door het draaien. Je moet dan met koude remmen, knijterhard, in sommige gevallen van bijna 300 km per uur terug naar 100 km per uur. En dat, lieve jongens en meisjes, overleeft geen enkele rem. Carbon-keramische remmen kunnen dat hebben, maar alle auto's met stalen remschijven, die hebben, als je dat een paar keer doet, daarna gewoon kromme remschijven. En ik nu dus ook. Dus dat moeten we nog even oplossen.